In deze video laten we zien hoe je vijgen droogt met een voedseldroger. We gebruiken altijd rijpe vijgen, deze zijn veel zoeter als verse vijgen. Gedroogde vijgen zijn lekker zoet en knapperig, het is een gezonde snack. Het zit vol met vezels, 1 gedroogde vijg levert al 2 gram vezels. Om deze reden vult het ook vergeleken met andere vruchten. Vijgen zijn echt gezond, het is een bron van vitamine B6, vitamine C en vitamine B11. Verder zit er veel kalium in, het helpt de hartslag en bloeddruk op peil te houden. Gedroogde vijgen drogen snel vergeleken met abrikozen en pruimen. Je droogt vijgen met schil, hier zitten trouwens de meeste vitamine aan. Om deze reden spoelen we ze eerst goed af met water. Blancheren is niet nodig. Droog ze na met een zuivere keukenhanddoek of keukenpapier. Snijd de bovenkant met de stengel af en snijd ze doormidden. Verdeel ze over de drooglades met de schil naar onder en zorg dat ze elkaar niet aanraken, laat er voldoende afstand tussen. Zet de voedseldroger op 55 graden Celsius en droog het 12 uur lang. Hoe lager de temperatuur, hoe beter de smaak en hoe beter vitamine bewaard worden. Als je de vijgen sneller wilt drogen, zet het dan op 60 graden Celsius. Zoals je kan zien krimpen de vijgen tijdens het drogen. Dit komt omdat er zo goed als geen vocht meer in zit. Dit is ook de reden dat het lang houdbaar blijft, aangezien bacteriën vocht nodig hebben om te vermenigvuldigen. Halverwege de droogtijd roteren we de drooglades, zodat de vijgen vooraan ook een kans krijgen om te drogen dicht bij het warmte-element. Controleer na de droogtijd of de vijgen voldoende droog zijn. Als het niet volledig droog is, droog je het een paar uur extra. Het lijkt alsof de vijgen geler van kleur worden tijdens het drogen, maar dit lijkt maar zo. Het vruchtvlees verkrimpt, waardoor de gele pietjes opvallen. De pietjes zijn eetbaar, je kan de gedroogde vijgenstukjes in zijn geheel opeten. Als de vijgen voldoende droog zijn, kan je het breken met de hand. Gedroogde vijgen zijn lang houdbaar, je kan ze tot 8 maanden bewaren als het voldoende gedroogd is. Bewaar het op een donkere plaats, liefst in een afgesloten pot of vacuümzak. Zet ze zeker niet in de koelkast, want dan kan het sneller bederven. Voor interessante tips over voedseldrogen, droogtijden en de beste dehydrators, ga naar voedseldrogertest.nl, de voedseldroger-expert van Nederland. We testen jaarlijks nieuwe voedseldrogers. De beste roepen we uit tot winnaars. Je kan deze terugvinden op onze voedseldroger koopgids op onze homepagina.